ik lees ook iets dat, nou ja, dat is misschien nog steeds te twijfelen om sushi-chef te worden, maar dat... Of op een wals, hè? Ja. Sushi-chef? Ja, sure, dat weer natuurlijk... Toen ik zei hier dat ik net weer verkiesbaar was zo. Nou, toen pakte de media dat helemaal Ja. op en zei dus... Toen kreeg ik al die telefoontjes, spontane telefoontjes, bijvoorbeeld van mijn zwager. Die zei, hey, jongen, ik ga nog wel een plakje op een wals. Die zit zeg maar op een dik. Dus zij is vaak ja, hè? Ja, precies. En een kameraad van mij die had sushi-restaurant. Dus die zei, hey, ik zie je nou chef. Dus nou ja, zo kwam dat de brood in. Ik ben wel benieuwd hoe Frieske sushi eruit, sushi en dan. Ik denk dat het doet best wel een man om dat weer te maken. Nou, dan wordt dat wel inderdaad, dan wordt dat wel creatief. Dan wordt dat Ja. wel mij... daar haast vers wel wat, dat is wat van zeewier en suikerballen en dan misschien een lekker stukje rikke hiel of zo. Ja, Dat is vast ja, iets moois van mij. ja. Bedenk ik maar even hier te plekken, hè? Ja. Ja, nee, de chef, ja, weer wel. Als sukkerbal misschien net helemaal in combinatie dan met de rikke Ik iel en de denk dat juist zeewier. dat zwierte hartige en dat wat ziltere rikkerige, ik denk juist wel dat dat heel lekker bij elkaar smijt zelfs. Geweldig.